Welkom bij de Kalsbeek Live Show. Leuk dat jullie kijken. In onze show komt de directeur, de conciërge, de gymdocent en de mentor. En nog veel meer. Blijf kijken dus. Naar binnen. Nogmaals, hartelijk welkom. Leuk dat jullie allemaal kijken. Vanavond gaan we jullie vertellen hoe leuk alles hier op de Predis is. Hey Lindsay, weet jij nog hoe je de eerste dag vond van de middelbare school? Ik vond het wel, ik was er zelf een beetje zenuwachtig, maar ik vond het wel leuk, ja. Hoe vond jij het de eerste dag eigenlijk? Ja, ik was super zenuwachtig. Van groep 8 ineens naar de eerste, dat is natuurlijk super spannend. Maar ja, uiteindelijk had ik toch wel echt hele leuke vriendinnen gemaakt waar ik nu elke pauze mee zit. Dat is wel leuk. En de vakken? Die zijn ook heel leuk. Hoe vind je het nu op school? Ik vind het superleuk. Ik heb superleuke docenten en er zitten heel veel aardige kinderen in mijn klas. Ook voel ik me heel erg thuis op school en ik weet gewoon dat deze school echt het beste is wat ik heb gekozen. Maar hoe voel jij je in de klas? Ja, ik voel me goed in de klas. Ik heb ook veel vrienden. Dus ja, ik vind het leuk hier ook op school, ja. Waarom heb jij voor het Predis gekozen? Ik vond de Predis een hele leuke school. En het is gewoon een hele goede vibe. Mijn familie die heeft hier ook op school gezeten, dus ik voelde me gelijk thuis. En jij dan? Waarom heb jij voor deze school gekozen? Nou, ik fiets er soms vaak langs en toen leek het al een leuk school. Mijn neef zit hier ook op school en toen ik kon kiezen, heb ik ook voor deze school gekozen. Wie jullie meer kan vertellen over deze school is natuurlijk meneer Verkade. Als het goed is, staat onze razendsnelle interviewster Lisa nu bij meneer Verkade. Hey Lisa, ben je daar? Ja? Ja, we zijn live hier met meneer Verkade aan de picknicktafel. Mag ik een paar vragen? Ja, lijkt me heel leuk. Oké. Hoe is het om baas te zijn van deze school? Nou, prachtig. Een school met meer dan 1100 Lisa's. En die allemaal hartstikke leuk zijn. En dan ben je alleen maar trots. De mooiste school van Nederland. Ja. Probeer het later ook maar te worden. Nou, wat doet u op een dag op school? Nou, eigenlijk is mijn belangrijkste werk zorgen dat alle kinderen goed les kunnen krijgen en dat alle docenten goed hun werk kunnen doen. En dat klinkt simpel, maar dat is best nog wel eens lastig. Oh ja, dat kan ik begrijpen. Oh, ik ben blij dat jij het begrijpt. Daar ben ik al bij. Mag dat weg? Nee, dat is juist leuk. Nee, we zijn live, je moet door. Oké, en wat is het eigenlijk voor school? Ja, nou, dat is wel mooi. We zijn best wel een heel grote school en officieel een VMBO, voorbereidend middelbaar beroepsonderwijs. Dat betekent, omdat we best groot zijn, hebben we ook veel richtingen. Welk klas zit je zelf? Ik zit in BNB. B1B, nou, dat is een mooi voorbeeld. Als je hier naar school komt, dan heb je eigenlijk drie mogelijkheden. Je kan dan naar een eerste klasse met een basisniveau. Je kan naar de eerste klasse, daar zitten allemaal kinderen met een kaderniveau. En je kan naar de eerste klasse met een MAVO-niveau. En nou is dat een mooie start, want dat past best goed bij je. Maar dan word je een jaar of 12, 13 en de wereld wordt steeds groter. En jij wordt steeds wijzer en er komen allerlei andere puberdingen op je pad. Dus je gaat best wel ontwikkelen. En dat is een moeilijk woord voor, je wordt groter en groter. En misschien ontdek je dan wel dat je bepaalde vakken heel leuk vindt en andere dingen helemaal niks. En nou is het mooie, dat we, omdat we best wel groot zijn, kun je dan nog allerlei stapjes maken. Dus je kan van basis naar kader en van MAVO door naar de MAVO of juist naar meer iets met je handen doen. En allerlei mogelijkheden. Dus hoe je in klas 1 begint, dat past hopelijk heel goed bij je. Maar het zegt eigenlijk nog niet zoveel wat voor diploma je over 4 jaar hier die school uitloopt. Ja. Dus ja, dat vind ik best wel mooi van zo'n grote school, dat we heel veel kunnen bieden. Ja. Ja. Maar we moeten ook oppassen dat we niet te groot zijn met te veel mensen en dat het te druk wordt. En daarom hebben we ook de pauzes gescheiden en daarom hebben de brugklasses ook op een andere plek hun kluisje. En daarom proberen we ook dat ze eigen delen van het gebouw hebben waar ze hun lessen krijgen. Dus we hebben allerlei trucjes om ervoor te zorgen dat voor het gevoel die school toch helemaal niet zo groot is. Ja. Bedankt voor het interview en we gaan nu weer live over naar de studio.
Is dat goed? Yay! Oh, ja, oké. Okay. Lisa, jij zit toch in de derde, toch? Ja, dat zit ik. Welk profiel doe je? Ik doe DPS. Oh, en wat houdt het dan precies in? DPS is dienstverlening, product en sport. Daar doe je heel veel verschillende dingen. Je leert zoals de geuniformeerde dienstverlening, maar je leert ook EHBO-lessen. En dat vind ik heel erg leuk. Weet je dan al wat je later wil worden? Jazeker. Ik wil later politieagent worden. Dat lijkt me gewoon superleuk, al is er soms wel een beetje gedoe mee. Maar dat maakt niet uit. Hoe ben jij er eigenlijk achter gekomen welk profiel je wou doen? In de eerste kregen wij een paar dagen waar we gingen kijken bij de verschillende profielen. Hier hebben we gekeken in de bakkerij, in de technieklokalen en bijvoorbeeld ook in de gymzaal. Zo kon je kijken wat je het leukste vond. Maar weet jij al wat je gaat kiezen? Nee, eigenlijk niet. Ik heb nog helemaal geen idee. Waarom niet? Ja, ik ken sommige profielen wel, maar de meeste niet. Misschien is dit ook goed voor jou. Hier komt een filmpje voor jullie over de 7 profielen die jullie kunnen kiezen bij het VMBO. Hey, maar wat zijn de verschillen tussen de basisschool en de middelbare school voor jou? Nou, nu op de middelbare school heb je heel veel docenten, heel veel andere vakken, maar natuurlijk ook heel veel lokalen. Dus eigenlijk moet je altijd heel ver lopen om naar de volgende les te gaan. Vind je het wel leuk om zoveel verschillende vakken te doen? Ja, het is heel afwisselend en je leert er ook heel veel meer van. Maar vertel eens, welke vakken vind je het leukst? Engels, Nederlands, handvaardigheid vind ik echt de leukste vakken. En welke vind je het stomste? Ja, nu op de middelbare school heb ik nu Duits. Ik vind Duits wel leuk, maar ik vind het heel lastig. Dus daarom vind ik het ook niet zo erg leuk soms. En welke vak vind jij eigenlijk leuk? Ik vind Engels het leukste, maar dat komt omdat ik het heel makkelijk kan. It's a piece of cake. En het is ook goed voor jullie om te weten. We hebben heel veel vakken, zoals aardrijkskunde, geschiedenis, Nederlands, wiskunde, rekenen. Maar niet te vergeten de creatieve vakken. Tekenen, handvaardigheid, drama. Maar we hebben ook lichamelijke opvoeding. En dan gaan we nu live over naar onze verslaggever Enzo. Want die staat nu in de gymzaal met de allerleukste gymdocent. Enzo, ben je daar? Enzo! Ja, klopt. Ik sta hier in de gymzaal naast meneer Westmaast. Ik ga nu een paar vragen stellen. Bent u inderdaad de leukste gymdocent? Nou ja, hè, de leukste. Ik doe het gewoon op mijn manier en misschien dat het wel overkomt als heel enthousiast. Dat kan kloppen. Hoe is het om gymdocent te zijn? Het is geweldig om gymdocent te zijn. Iedereen kan heel lekker zijn ei kwijt, want ze hebben de hele tijd op een stoel gezeten. En dan is het altijd heel lekker om lekker te kunnen bewegen. Lekker lol maken met elkaar, veel lachen, muziekje erbij. En dan hartstikke leuke lessen zijn er dan. Doet u soms ook mee met de lessen? Ja, zeker weten. Ik heb zelf natuurlijk ook voor dit gekozen omdat ik sporten zelf heel erg leuk vind. En als de kans er is om mee te doen, dan doe ik graag mee. Ene keer doe ik mee omdat ik het zelf gewoon hartstikke leuk vind en omdat het leuk is om met elkaar te bewegen. En de andere keer doe ik mee omdat ik denk dat het misschien nodig is om een spel duidelijker te maken. Hoeveel lesuren per week van gym in een week? In de week hebben we, in het eerste half jaar hebben een aantal klassen 2 uur per week. En andere klassen hebben 4 uur per week. En daarna, het volgende half jaar, wisselt dat om. Wat doet u ongeveer tijdens de les?
Nou, we doen heel veel tijdens de les. Heel veel verschillende sporten komen ervoor. Basketbal, voetbal, volleybal, badminton, nou, noem maar op. En vooral eigenlijk dat er heel veel dingen zijn dat iedereen op zijn haar manier, niveau mee kan doen. Wat is het leukste om les te geven? Ja, ik vind het gewoon heel erg leuk om elke sport die er is, om dat op een bepaalde manier aan te leren dat het voor elke leerling duidelijk is. En dat vind ik heel erg leuk met het sporten en met het lesgeven. Dus elke sport te kijken van hey, hoe kan ik het bij deze leerling aanleren? Hoe kan ik het bij deze klas aanleren? En dat is gewoon heel erg leuk. Dit was de interview met meneer Westmaas. We gaan nu live terug naar de studio. Ben jij eigenlijk een beetje technisch? Nee, niet echt. Jij? Nee, ik heb 3 linkerhanden. Maar er zitten hier misschien kinderen tussen die wel van techniek houden. Daarvoor hebben wij een te gekke plek bij Predius. Een super toffe techno-hub. En wat dat is, dat zie je in de video. Wat vond jij het leukste in je eerste jaar? Sowieso de kamp. Ik vond het echt superleuk. We hebben heel veel activiteiten gedaan. We gingen naar het klimbos. We hebben gezwommen. En wat ik ook echt heel gezellig vond, was dat we allemaal in hetzelfde huisje gingen eten met z'n allen. Wat vond jij het leukste aan kamp? Dat je die dagen, dat je alle mensen en leerlingen kunt kennen. Want bijvoorbeeld toen ik hier op school kwam, kende ik weinig mensen. En met het kamp leerde ik veel meer mensen kennen en maakte ik meer vrienden. Ja, dat klopt. Ik heb er ook heel veel vrienden aan overgehouden. Maar daarover gesproken, weet je wie er ook altijd meegaat op kamp? De mentor. En dan gaan we nu over naar onze verslaggever Enzo, die nu ook met zijn mentor zit. Enzo, ben je daar? Ja, ben je daar? Oké, over. Ja, dat klopt. Ik zit hier bij Buitenruimtes met mijn mentor en ik ga je een paar vragen stellen. Hallo, ik ben mevrouw Van Alm. Hoe is het om mentor te zijn? Nou, ik vind het superleuk om mentor te zijn. Dat is eigenlijk een van de leukere dingen die bij docent zijn horen. Want ik vind het heel erg leuk om een band te hebben met kinderen. Nou ja, wij hebben natuurlijk ook altijd al heel erg veel contact. En wij niet alleen. We hebben dat ook met de klas. Het is gewoon eigenlijk heel gezellig om mentor te zijn. Wat doet een mentor allemaal? Nou, een mentor is eigenlijk een soort van coach. Niet van een voetbalteam, maar dan van een klas. En ik ben het eerste aanspreekpunt voor jullie. Bijvoorbeeld als je wilt praten of als je je cijfers wilt bespreken of leuke dingen doen we ook. We gaan bijvoorbeeld op kamp, een introductiekamp. Ik ben een mentor die wel eens patat uitdeelt als bijvoorbeeld goede cijfers zijn gevallen. 1 keer per week hebben wij mentoruur en dat is eigenlijk gewoon naast de gewone lessen. Ja, en bij mentoruur bespreken we hoe het gaat, hoe het met de cijfers gaat, hoe het met jullie gaat, hoe het met de docenten gaat. Wat vind je leuk, wat vind je niet leuk, wat je later wil worden bijvoorbeeld. Ik vind het heel belangrijk dat er een goede band is met de leerling. Hoe is het om les te geven? Want u geeft ook Nederlands. Dat klopt, ik geef ook Nederlands. Ik vind lesgeven heel erg leuk. Ik vind het heel erg leuk om met de leerlingen om te gaan. Ik vind het natuurlijk ook leuk om het vak te geven. Wat vind je het leukst aan lesgeven? Het allerleukste aan lesgeven vind ik om de groei te zien van een leerling. Want als jij bijvoorbeeld iets moeilijk vindt en je hebt een 6 gehaald in de eerste periode, maar bijvoorbeeld in de laatste periode haal je voor datzelfde onderdeel een 8, dan ben ik heel erg trots op de leerling en op jou dan in dit geval. En het is heel gezellig, want elke dag is anders.
Ja. Bedankt voor het interview. En we gaan nu live terug naar de studio. Wow, patatjes van je mentor? Dat is pas punt scoren. Waar je ook punt kan scoren is op de MAVO Excel. En dat niveau kan je bij ons op school ook doen. En daar hebben wij nu een filmpje van. Ik ben Luc Kok en ik zit op Kalsbeek Bredius en ik doe MAVO Excel. De MAVO Excel is MAVO, alleen dan kan je later nog kiezen uit een praktijkvak. Toen ik nog in groep 8 zat, ging ik een proefles draaien op deze school. Produceren, installeren en energie. En dat vond ik heel erg leuk. Ik hou heel erg van met mijn handen werken. Ik klus ook wel eens met mijn vader, maak vogelhuisjes. Ik vond het eigenlijk heel spannend wat voor kinderen er in mijn klas zouden zitten. Alleen dat viel eigenlijk wel heel erg mee, want je had snel vrienden gemaakt. Ik vind het een hele leuke school. Het ziet er gezellig uit en het is niet zo heel groot. Dus je kan snel de lokalen vinden. Het is gewoon een hele gezellige sfeer. In de pauze zit je vaak op de telefoon met je vrienden en zo. Filmpjes kijken, spelletjes doen en allemaal dat soort dingen. Of je zit gewoon te kletsen. Ik wil heel graag bij Defensie gaan werken. Als straaljagerpiloot of gewoon als piloot. Dat lijkt me super tof. Wat ook nog leuk is om te weten is dat wij hier op het Predius bij heel veel lessen een laptop gebruiken. En je kan precies op je telefoon zien wat je rooster is en je huiswerk. En dan gaan we nu over naar onze razende reporter Lisa. Die nu, als het goed is, bij de conciërge staat. Hey Lisa. Ben je daar? Ja, ik sta bij de kluisjes met conciërge Jasper. Mag ik u een paar vragen stellen? Ja, natuurlijk. Okay. Hoe bent u erop gekomen om conciërge te worden? Nou, ik vind het hartstikke leuk om met jongeren te werken. En ik ben geen leerkracht, dus dan conciërge. Wat doet een conciërge allemaal? Nou, die doet 's morgens de deuren open en die staat jullie te ontvangen. Hè? Kijk of alles goed gaat, of de fietsen netjes worden weggezet. En die probeert jullie allemaal gezellig binnen te halen, mooi op tijd, voor 8:30. Als jullie in de klas zitten, gaan wij klusjes doen, lampen vervangen, schilderen, van alles wat nodig is. Ja, oké. Okay. Ja? Wat vindt u het allerleukste om aan... Zo. Nee, oké. Okay. Wat vindt u het allerleukste om conciërge te zijn? Het allerleukste is om met jullie lekker te kletsen. En proberen om het zo goed mogelijk en gezellig mogelijk voor iedereen te maken hier op school. Ja. Dat is het allerleukste. Ja. Dat snap ik. Wat mag je in je kluisje hebben? In je kluisje mag alles behalve gekke dingen zoals vuurwerk. En je weet het eigenlijk zelf wel, hè? Wat ergens anders niet mag ook niet in je kluisje. Ja, oké. Okay. Oké, en voordat we verder gaan, laat ik even mijn kluisje zien. En het is heel handig, want je kan elke dag kan je bijvoorbeeld elke dag kan je er dingen in doen, net zoals je boeken of je broodtrommel of je flessen, kan je er allemaal in doen. Ja. Super handig. Bedankt voor uw interview en we gaan nu weer live over naar de studio. Toch? Ja? Nou, dit was alweer het einde van deze Kalsbeek Live Show. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En we hopen jullie natuurlijk volgend jaar hier te zien. Doei! Ja, ik zit hier nu met mijn mentor bij de... Vangen en... Hallo, ik ben... Nee, dat kan ik niet. Nee, even overnieuw. Hoe moet dit? Bijna. Het is goed. Ik wilde zeggen, leuk dat jullie er zijn, hoor. Dat zijn ze niet. Precies. Kijk. Leuk dat jullie kijken. Okay. Helemaal opnieuw? Proberen?